We zijn hier bij Manege Hippodor in Nieuwvliet, vlakbij het strand. Doen jullie ook iets met toerisme? Ja, zeker. Bij ons komen er in het seizoen heel veel Duitsers vooral. En België, Nederland, van alles. Maar over het algemeen ook heel veel Duitsers. En wij bieden strandritten aan. Voordat de mensen op strandrit gaan, dan gaan ze bij ons eerst op een testrit. Doen ze eigenlijk gewoon een les mee. En daarvanuit gaan wij als instructeur kijken of dat ze voldoende kunnen rijden om een buitenrit te mogen rijden. Dus dat ze hun paard onder controle goed kunnen houden in de stap, draf en galop. En vanuit daaruit kunnen de mensen met ons mee op het strand. Is het leuk om een buitenrit te doen? Ja, heel leuk. Op het moment als je naar buiten gaat op het strand is heel ontspannend, heel mooi. En zeker dit seizoen was heel goed weer natuurlijk. Dus, en je ziet ook de mensen genieten en dat geeft voldoening. Ja. Het is leuk werk. Zijn er ook bepaalde risico's aan? Ja, zeker. We hebben ook heel strenge regels op het strand. We zeggen ook altijd een bepaalde volgorde van paarden. Dat de paarden allemaal ook een beetje ontspannen zijn. Er zijn vliegers, honden, van alles op het strand. Het is natuurlijk geen privéstrand. Dus we moeten er allemaal rekening mee houden. Maar we doen ook altijd in de heenweg, eigenlijk weg van de manege, alles rustig. De stap, de draf en de galop. En in de terugweg doen we eigenlijk vooral heel veel wandelen. En het heel rustig houden. Hoe is het om een strandrit te doen? Het is heel bijzonder om met je paard over het strand te gaan en gewoon met je paard door het water te stappen. En het is heel speciaal als je dan aan het galopperen bent en langs het strand. En dat is wel heel bijzonder om te doen. Is het veel anders dan in de wei lopen? Ja, ze zijn veel alerter en het is wel heel bijzonder dan. Hier heb je niks en zo, eigenlijk van zee of strand of zo. En als je dan daar zo rijdt, dan heb je de zee en dan kan je erover kijken. Dat is wel heel leuk. En waar moet je speciaal op letten? Dat ze niet te hard gaan. Dat willen ze nog wel eens doen en dan vinden ze het iets te leuk, de paarden zelf, en dan gaan ze iets te hard.